welkom bij een nieuwe aflevering van Bieber Quality TV. Ik ben Klaus en dit is Dick. Vandaag weer een nieuwe aflevering met een heel mooi stukje vlees. We gaan namelijk een kalkoen bereiden op de barbecue. En Dirk, hoe gaan we dat doen? Vandaag doen we het op een redelijk eenvoudige wijze, zeg maar. We doen een lekker fris fruitig vulletje doen we erbij. We doen er eenvoudige kruiden op, bereiden hem gewoon op de barbecue. Dus geen urenlange bruins en dagje drogen, al die onzin. Ja. Maar we doen het gewoon vrij eenvoudig op de barbecue nu. Ja, dus hij kan natuurlijk ook in de oven, hè? Dus, tuurlijk, ja. De bereidingstijd is dan, zal een beetje hetzelfde zijn. Ja, het zal hetzelfde zijn, ja. Helemaal goed. Ja, we hebben hier dus een kalkoen voor ons. Bij Bieber Quality hebben we een heel groot assortiment van wild. Het wild is het hele jaar door verkrijgbaar, dus het hoeft niet alleen voor de feestdagen te zijn. We hebben het hele jaar. Het is super lekker vlees, dus ik zou zeggen, probeer het ook eens een keer buiten het seizoen, want het kan natuurlijk makkelijk. Maar eerst met deze aan de slag. Ja, gaan we doen. Goed, zoals gezegd, de kalkoen. We beginnen met het roosteren van wat fruit en een uitje, wat groene kruiden. Dat doe ik eigenlijk omdat ik wil dat die vulling, want dit wordt de vulling, warm in die kalkoen gaat. Dan pas brengt het smaak op. Dus als ik die van tevoren eventjes warm maak in de braadslede, en ik doe hem dan in de kalkoen, dan heb ik al meteen opbrengst van die smaakjes. Anders is mijn kalkoen straks klaar en is mijn vulling gewoon nog ijskoud. Of tenminste, doet het zijn werk niet. Daarvoor heb ik een braadslee en ik neem een beetje kruidenboter, want die heb ik dadelijk toch nog nodig. Maar er gaat dus een beetje van die kruidenboter in die braadslee. Nou, en daarbij komt dan dus de sinaasappel, de ui. Daar zit wat groene kruiden bij, tijm, rozemarijn, een beetje peterselie en wat sterrenijs zit erbij. En ik breng dat dan op smaak met een klein beetje zout en nog een klein beetje peper uit de molen. En dan mag dit blik in zijn geheel eventjes op de barbecue totdat dat eigenlijk warm is. Nou kan het best wel zijn, omdat hier toch wel wat suikers in zitten in die sinaasappel, dat dat mooi donker wordt. Maar dat geeft helemaal niks, we eten het toch niet op en het geeft wel een extra smaakje. Dus dit gaat eventjes op de barbecue rollen. De barbecue is 175 graden ongeveer. En ik heb hier een stukje direct boven de kooltjes. Ik heb hier een steentje in liggen, een D-stone. Dus direct boven de kolen laat ik heel eventjes roosteren alvast. Ik schat 10 minuutjes ongeveer, een kwartiertje misschien, dan zal dit alvast warm zijn. Goed, de kalkoen. Wat ik er in feite mee wil doen, ik heb daarvoor meegenomen wat parmaham. En wat dikkere plakken heb ik gevraagd aan de slager om die te snijden. Dat ben ik in dit geval zelf, dus ik heb wat dikkere plakken gesneden. Ik heb wat kruidenboter. En ik heb onze BB Quality Chicken Rub daarvoor. Nou, de bedoeling is dus om die plakjes parmaham, om daar wat kruidenboter in te doen. En die vouw ik dan dadelijk dubbel. Dat doen we een aantal malen. En deze pakketjes die breng ik aan onder de huid van de kalkoen. Dus op de filet, zeg maar. Maar ik probeer ze ook om ze in de poten te krijgen. Zodat het de smaak van die ham en het vettige van die boter op die relatief snel drogende filets terechtkomt en dat bedruipt dus eigenlijk die filet onder de huid. Voorkomt dat het uitdroogt, plus die plak parmaham die erop ligt, die houdt ook nog eens een keer vocht vast. Dus al met al zou dit een malser resultaat moeten geven dan wanneer je het zo zou doen. Ja, wat makkelijk is, hè, is om alvast wat van die pakketjes dus met die boter klaar te maken. Nou, ik heb een, volgens mij 8 plakjes. En daar komt telkens, komt daar dus een klontje boter in, nou, die smelt vanzelf. Hè. Iets minder plakje rol ik gewoon op. Druk hem even aan, dan wordt het vanzelf een pakketje. En dan gaan we nu proberen om voorzichtig met onze handen die huid los te maken van die kalkoen. Delicaat klusje. Probeer dat gewoon op gevoel te doen. Het makkelijkste is om te beginnen aan de voorkant van de kip, zeg maar. Hè. Dus daar waar de bouten eindigen. En als je nu met je vingers voorzichtig onder die huid doorwrijft, dan kun je zien dat je die huid gewoon heel langzaam los kunt maken. En
belangrijk om te proberen dat die huid niet scheurt. Zie je? En zo kun je dus die huid heel mooi losmaken. In het midden zit die huid vrij vast. Laat maar lekker vastzitten. En dan, kijk, zie je hier dus heel mooi die filets liggen. En die huid is dan los. En je kunt je voorstellen dat als je hier smaak inbrengt, dat het ten goede komt aan die filet. Ik weet niet of het te zien is op camera. Maar hier zit dus ook die bout. En ook hier kun je dus die huid, zo, zie je, langzaam losmaken van dat vlees. En zo creëer je dus eigenlijk een zakje, waar dat je dus mooie smaakjes dadelijk in kwijt kunt. En zo heeft hij zijn jasje dadelijk toch nog aan. Alleen kunnen wij heel veel smaakjes kwijt in onze kalkoen. Nou, mocht je nog wat van die haartjes, van die veren aantreffen, die kun je gewoon heel makkelijk met de hand zo afhalen. Nou, dan kunnen die pakketjes dus eigenlijk in de kalkoen. En ook weer voorzichtig natuurlijk, zodat die huid niet scheurt. En je brengt dus hier een pakketje aan op die bout. En we leggen hier een pakketje op de huid, hè, op de bovenkant. Dan doen we aan de andere kant natuurlijk hetzelfde. Dan trekken we ze jas weer aan. Nou, mocht het nodig zijn, dan kun je hier natuurlijk heel makkelijk nog, om hem dicht te maken, eventjes een prikkertje doorheen doen. Je kunt heel mooi zien, hè, dat die boter en die ham die liggen bovenop. En die zullen straks langzamerhand dat vlees gaan bedruipen. Ja, zo krijg je dus een super lekker mals kippetje. Kalkoentje, moet ik zeggen. Nou ja, dan kunnen we hem eigenlijk gaan kruiden aan de buitenkant. Ondertussen ga ik eventjes naar mijn vulling kijken. Als die klaar is, dan kunnen we de kalkoen ook meteen vullen. Nou kijk, dit is klaar. En het hoeft niet per se kleur, maar je ziet hier komt smaak uit en smaak vanaf. Nou, dit is dus precies eigenlijk wat we willen. Deze nemen we nu van de barbecue af en dan mag je een kippetje. Doen we nog één keer, ja? Deze nemen we nu van de barbecue af en dan mag je in de kalkoen. Nou, het vullen. Makkelijkste is weer de voorkant. Hè. Hier heb je gewoon de grootste opening, zou ik maar even zeggen. Dus ja, ik noem het maar de voorkant, maar daar tussen de bouten in eigenlijk. En dan is het gewoon een kwestie van die dingetjes. Die kunnen er gewoon lekker allemaal in. Zo. En dan is het een kwestie van het kruiden van de buitenkant. En dan mag je barbecue. Dat gaan we doen. Nou, we kruiden hem dus met de BB Quality Chicken Rub. Eigenlijk een uitgebalanceerde rub voor kip. Hier zit wat kerriesmaakjes en zo zit erin. Ook wat kaneel en zo. Een hele geurige rub. Die gaan we dus gebruiken. Maar ik had jullie nog een prikkertje beloofd. Dus het prikkertje gaat nog even in de kip. Kalkoen. En dan kunnen we gaan kruiden. Het is natuurlijk vrij koud nu. Normaal gesproken blijft die rub best mooi plakken. Dat zal hij nu ook wel doen dadelijk. Daar moeten we gewoon heel even geduld voor hebben. Zo, en dan mag de kalkoen op de barbecue. Ik doe hem eventjes in een braadsleetje. Daar kan hij mooi in. En dat voorkomt eigenlijk dat dadelijk al die sap die gaan lekken in mijn houtskool. Filetkantje boven. Krijg je het mooiste kleurtje, zeg maar. En de onderkant die komt mooi in het vocht liggen, dus die bakt ook mooi. En dan mag hij op de barbecue. Goed, barbecue 175 graden zoals ik al zei. Linkse kant ligt de steen in, het indirecte gedeelte. Rechts is hij direct, dus ik heb hem aan de linkse kant. De kalkoen heeft nodig ongeveer 3 kwartier per kilo. Deze weegt 3 kilo, dus die zal met een kleine 2,5 uurtje zal die klaar zijn. Ja, en dan wordt het toch weer even wachten, denk ik.
zijn 2 uur en een kwartiertje verder. En tijd om even te gaan temperaturen. Temperaturen van de kalkoen. Het mooiste is in de dij, in het gewricht van de dij. Dat duurt langs voordat die gaar is. De temperatuur zit op 81 graden. Helemaal super. En dan halen we van de barbecue. Zo. Zo, en dan wordt het tijd om te opereren, zal ik maar zeggen. Ik snij zo meteen eventjes een boutje eraf. En ik zal er eventjes een filet uitsnijden. Die leggen we op schaaltje. Ik heb een champignonsausje gemaakt, heel eenvoudig. Die doen we erbij. Kijk, en zo heb je voor de feestdagen bijvoorbeeld al heel gauw een hele mooie schaal met allemaal lekkers. Ik heb er een champignonsausje bij gemaakt. Ook gewoon eenvoudig uit je champignonnetje aangefruit. Slagroom erbij, ongezoete versie dan wel te verstaan. Vaak gebracht, maar gewoon peper en zout. De veer die hier lekker bij. En het oog wil natuurlijk ook wat. Bij een beetje vers gehakt groen. Om het af te maken. En dan zeg ik, smakelijk eten.